Henk Puisten met Van het een naar het ander. Dag luisteraar. Vandaag heb ik een hele keuze biedrogen. Het is mijn column die aan het zetje op Weblauw staat. Jan Glas is de grote boos die over Weblauw regeert. De bedoeling is dat zo'n vertelster niet meer als zo'n 400, hooguit 500 woorden telt. Voor de veranderen 2 keurige gedichten vooraf. Men neemt zulke gedichten wel kwatrainen, maar wie grunnigers zeggen meest die doodgewoon 4 regels. Eerst een eigen gedichtje en dan een alle. Verlegenheid. Alleen om die ben ik nog verlegen. Liever kom ik niet als ongelegen. De overheid, zeg ik ronduit, wordt op staat. Maar bij die kom ik het kind en mij weer tegen. Tweede gedichtje als verhoofdje voor het verhooltje afhol Chinees. Elke vrijdag gooi ik naar vrouw Hoe. Dan bestel ik me een portie haijong fu. Zij langt me kroepoek aan, een lange plak. En dan zegt ze, dit is van de zak. Mijn vertelstertje heb ik naamd Vrouw Foetsie. Aan telefoon verraste hem een manstem. Hij staat bij de afhol Chinees. De mogere hittenkriet is drok in de weer. Geen spoor van de vrouw. De Chinees verwelkomt hem keur af. Besteld? Ja, de telefoon antwoordde. Zo klaar. Zij was er altijd. Al jaren labde bij haar. Moe bestelde voor telefoon en hij holde het af met auto. Da we al u op camping waren, bestelde hij zelf. Moeder is op de camping, vertelde op haar vragen. Een zomer later bestelde hij van ijs. Ze vroeg, moeder op kampong? Vrij onverwachts kwam zijn moeke uit. Hij holde Chinees voor wat familieleden en hemzelf, dat ze van een crematie kwam. Moeder is overleden, zei het tegen haar. Haar lang rekte, drukte meeliedigheid uit. Met haar, moeder lieve vrouw, ruikt ze zijn gevuilige snoren. Hij kikt om zo zo. Zelf roken. Is het dan geen alwief? Hij woog het erop. Is uw vrouw ziek? Vrouw weggelopen, vertelde Chinees. Geen spiertje emotie. Perplex staarde. Voortlopen. Waar nou? Hebben ze hoogoplopende ruzie gehad? Zei hun man. Altijd was ze monter. Was het rustig in de zoek, dan maakt ze wel eens een broodje. Meestal over het weer. Het haar weinig omhaken. Over de leefomstandigheden in China haar het met haar hebben wilt. Over de verhoudens tussen man en vrouw. Chinese feestdagen. Maar hij weet alleen van haar dat ze een enkelt mol naar China op vakantie gaat. Soms komt haar moeke uit China bij haar in dit klein kikkerland. Ze glimlachte geheimzinnig en hij stond er schoorachtig bij. Eet smakelijk, gaf ze hem met. Uw eten is altijd lekker, zei een woordheid. Dank u wel. Nou is ze voort. Voor goud vertrokken. De schrijver Richard Klinkhamer vermoordde zijn eigen vrouw en zal haar door de gehaktmuil draait hebben en in toenen begroven. Wel is toch tot zochswat en stoot. Ineens hoorden deuren, een vrolijke lach. De vrouw, ze is er weer. Ze groet hem zangerig blieden, als altijd. Ze het een hond aan de line. Daar is Berghoff.